De leerdier witte kin dat er hier net welkom is. Maar de verliering van zo'n grut plat dak maar leert is toch te grut. De 39-jarige draagster vertocht had liekwijls net rekenen op deling senior en deling junior. Zij betraapte de dier voor het dier en slag je erin de man vastboen en al oer te dragen onder de politie. Toen hebben we geen litten, eerst op dak, taallitten. En toen hebben we wacht tot er het draak kwam, het leed ermee. En toen het leed in de handen hier in de tas, toen hebben we hem gepakt. En toen hebben we hem vastboen. En toen had de politie hem gebeld. Ik zei, nou, we hebben hem nog vast, dus ik heb hem ophelgen. Hij en zo'n deling zit al een paar nachten op het vinkentouw. En van de morgen om 4 uur is het dan ik raak. Dit observatiepunt staat er nog als een stille tjoege. Na wat klimwerk had je een goed oersje op het dak. Als de verdachte hier naar onder komt, staan het deling en zijn zoon verschoelen in de bosjes op hem te wachten. Mijn materiaal om hem vast te binden. Weet je wat het is? De oorrompeling is eigenlijk van belang. Ja, en je moet er natuurlijk net rechts voor rennen. Maar het is wel jammer dat er eigenlijk net door de burger zelf wat meer aandacht aan besteed wordt om mensen te pakken. Het is voor de politie heel moeilijk om iemand te pakken. En ik moet ook zeggen, ik vind het eigenlijk wel jammer van de energie wordt eigenlijk verspreid over te volle projecten. Je hebt in elk geval geen waakhond neder. Je hebt nog jezelf. Nee, dat klopt. Nee, wat dat betreft dan. Maar ja, dat is ook het nadeel van vaak een waakhond. Nou ja, vaak een waakhond die vliegt het dak net op de rechts. En zo wint de mens het hier van de hoen en de politie.